Hallo allemaal, dit is de inleiding van mijn coachingtraject op stap naar innerlijke heling. Deze inleiding is eigenlijk om je te laten voorproeven wat er allemaal gaat gebeuren in de komende 20 stappen. Het wordt een spannende reis, dat kan ik je vertellen. Maar aan het eind, na die 20 stappen, zul je echt ontdekken van wow, ik heb een bergtop beklommen. En ik sta op een bergtop en ik heb overzicht over mijn hele leven. Ik kan veel meer begrijpen van mezelf, omdat ik nu deze 20 stappen heb gezet. En dan is het net als dat je een grote duin beklimt. Ik ga vaak naar Domburg en dan klim ik zelf helemaal die duin op en dan sta ik boven op die duin en dan heb ik overzicht over het hele eiland Walcheren. Nou ja, eiland. Walcheren is geen eiland meer, maar dat was het vroeger. Ik heb dan overzicht over heel Walcheren. Ik zie Vlissingen, ik zie Oostkapelle, Westkapelle. Ik zie prachtige boten die naar Engeland varen. Dan heb ik dus overzicht. En ik wil je zo graag meenemen in dit pelgrimstraject. Die 20 stappen. Dat je gaat begrijpen, dat je meer gaat begrijpen over wie jij eigenlijk bent. Misschien heb je je wel eens afgevraagd van wie ben ik eigenlijk en waar ben ik mee bezig. En ik wil je zo graag helpen. Nou, ik heb een kleine uitbeelding gemaakt. Soms kun je je eigen leven vergelijken met een huis. Nou, ik heb een huis neergezet en in dat huis woon jij. Je hebt een prachtige bloementuin misschien, of misschien is het een zootje in je tuin. Nou, wie ben jij nou eigenlijk? Ik ben ook op pelgrimstraject geweest. En nog steeds trouwens, want mijn traject eindigt pas als ik mijn leven verruil voor de hemel. Maar ik ontdekte dat er in mijzelf nog een heel klein persoontje zat. Een grote Mieke zeg ik altijd en een kleine Mieke. En soms kwam ze naar buiten. En het was op een gegeven moment had ik het gevoel dat ik opgevreten werd door een grote vijand. Die kleine Mieke was niet bestand tegen tegendruk. Dus ik was heel bang. Dan kroop ik weer in mijn grote zelf. Ik probeerde mezelf te beschermen. Maar ja, het is gewoon zo in het leven dat je soms niet altijd helemaal beschermd bent. Tenminste, zo voelt het niet. Ik voelde me soms heel sterk en soms voelde ik me heel erg klein en heel erg zwak en geïntimideerd. En ik dacht, hoe kan dat nou? Want naar buiten uit was ik een hele rustige, sterke vrouw. Maar van binnen voelde ik me vaak een heel klein, geïntimideerd meisje. En op een gegeven moment heb ik zelf me laten openen. Ik heb me eerst zelf geopend en daarna heb ik mensen binnengelaten die mij hielpen om mij te openen en om te leren kennen wie ik werkelijk was. En toen ontdekte ik dat ik dus die kleine Mieke, dat kleine deel, verstopt had onder een groot deel van mezelf. En dit sterke deel probeerde die kleine Mieke altijd te beschermen. Maar op een gegeven moment, ik werd wat ouder en ik kreeg meer klachten in mijn lijf. Spanningsklachten, stressklachten. En ik kon het leven even niet meer aan. Ik dacht, wat is er aan de hand? En ik merkte dat dat kleine deel, dat ging steeds harder schreeuwen om hulp. En op een gegeven moment heb ik dus gedurfd. En daar is werkelijk een stuk durf en moed voor nodig om mezelf te openen. Ik heb eigenlijk de motorkap eraf gehaald, zeg ik wel eens. En ik heb die kleine Mieke de kans gegeven om te laten opgroeien. En nu is het werkelijk zo geworden dat ik een geheeld hart heb. Nou, dat wens ik jou ook toe in deze komende 20 stappen. Dat je een geheeld hart zal krijgen. Ik ga jou meenemen. Ga je mee? De eerste stap staat al voor je klaar. Dag, veel succes!